Er is een top 10 geesteld van soorten die het hutst achteruit gaan binnen in Nederland. Zo binnen de populaties patries, skriers en gruidepieper in 30 jaar tijd maar meer dan de helft waarom. Ook het aantal jippen is minder dan eer. Het boom van Frieske vogelwachten jouwt aan dat de situatie van Friesland krijgt wat beter lijkt vanwege beschermingsprogramma's dat al je partijen bij belutsen binnen. Het gaat in Friesland op onderdelen ook helemaal niet goed. Dat moet absoluut beter en dat kan ook beter. Alleen als we zien naar het landelijke beeld, dan is het in Friesland beter. En dat komt door die integrale aanpak, samenwerking tussen boeren, vogelwachters, jagers, natuurbeheerinstanties en iedereen die zich inzet voor die gruitvogel. Voor heel Europa binnen de vogelstand nog volle hudder achteruit gaan. De grootste oorzaak is de intensieve landbouw. Nou, dat is een van de oorzaken, dat staat buiten kijf. Alleen als we hier in het Friese zien, dan is er ook tal van voorbeelden te noemen waar intensieve landbouw en toch een heel goed weidevogelbeheer heel goed mogelijk is. En dat komt toch door een integrale aanpak. Het zogenaamde Europees vogelmonitoringsprogramma toont aan dat het net goed komt met de gruidevogel als er nou geen actie ondernomen wordt. Maar wat dan? Wetenschappelijk onderzoek is natuurlijk heel erg belangrijk. Ik krijg als subsidieregelingen die ook noemt door de vogelbescherming. Alleen het is wel zo, geld en onderzoek lost het probleem aan zich niet op. Alleen het is wel een basis om dingen te doen. Dus het zit met name op het praktische handvat en dingen doen en aanpakken. Ja. Gewoon actieve bescherming, daar gaat het om. In de discussie wint de weidevogel het niet.